Genomineerd voor de RTV NOF Sport- en Ondernemersverkiezing 2017 in de categorie Sporter. Harmina Holverda. Ik ben Harmina Holverda en dit is Mario van Bokker. En dit zijn allemaal talenten die net gehuldigd zijn als springkampioen van onze regio. Heel blij dat ze allemaal bij ons zijn hier samen. Ik ben in mei dit jaar mijn eigen stal begonnen en ik heb met Mario van Bokker afgelopen seizoen al een aantal mooie resultaten gehaald. Hij is Fries kampioen geworden in de M2-dressuur, hij is Nederlands kampioen geworden met de Alraken dressuurcompetitie in Kootwijk en hij is Europees kampioen geworden met het EK voor jonge dressuurpaarden. Ik ben heel vereerd dat ik genomineerd ben en ik hoop dat jullie allemaal gaan stemmen. Jan-Roelof Wiebinga. Hallo, ik ben Jan-Roelof Wiebinga. Ik reed in deze stokken Formule 1. Ik had dit hier vrij volle prijzen gewonnen. Ik ben de winnaar van de Masters of Sail gewonnen in Emmen. En ik had de grote wedstrijd in Blauwhuis gewonnen, de Kings Battle. En ik ben dit hier puntenkampioen van Nederland, Jan. Daar draai ik het zilveren dak mij voeren. Ik hoop dat je op mij stemmen, want ja, dat zou wel heel leuk worden. Louise Krol. Hoi, ik ben Louise, ik ben 19 jaar oud. Ik kom uit het plak, maar de kwartste namen, Ier. Ik ben dit hier genomineerd worden voor Sporter van het Ier. Ik ga dit hier de dames PC won in Weiden. Wil je hem nou dat ik win, stem dan op mij. Marijke Groenewoud. Hallo, mijn naam is Marijke Groenewoud, 18 jaar en ik kom uit Hallem. In de winter schaats ik voor Team Friesk en heb ik afgelopen seizoen weer mooie resultaten behaald. Ik ben Nederlands kampioen geworden op de marathon en op de massstart. In de zomer skiede ik bij Skateforce en ook daar heb ik mooie resultaten weten te behalen. Namelijk 6 keer Nederlands kampioen en 2 keer zilver. Ook heb ik meegedaan aan het Europees kampioenschap en ben daar zelfs 2 keer Europees kampioen geworden en een keer zilver. Ook voor het WK had ik me geplaatst, alleen heb ik deze laten schieten omdat het nogal laat in het seizoen is. Volgend jaar is het WK in Nederland en als ik me word plaats sta ik zeker aan de start. Ik hoop dat jullie mij steunen en op mij gaan stemmen. Alvast bedankt.